Is het een beetje slagen? Ja, we zijn zeer tevreden, joh. De mooie bezetting en ja, een mooi protje mensen geweest van de morgen. Er is haast 3 uur, de meeste banden die pakken nou op. Maar het is, we vinden het mooi druk en we zijn heel tevreden. Het was weer goed. En ik heb misschien lekker waar en ja, een mooi protje mensen geweest. Zeer tevreden. We hebben dit nu voor de tweede keer georganiseerd en ja, het is wel voor herhaling vatbaar. Had je hem een beetje vol verkocht? We zitten hier nog maar correct. Ja. Ja, denk je aan een prettig verkeer, want je had hartstikke mooi spul. Wat had je hem al, ja? Lego films, barrencollectie, een dwaske en kwartetten en puzzels. Films. Wat is het aparte wat Joert wordt verkocht? Ja jongen, wat is het aparte? Dat heb ik in de auto gebracht. Heb ik voor tientje oude groen gekocht. Dus dat zit eigenlijk nog wel handel in oud geld. Dat kan Joert aan groen worden betalen? Ja, dat kan je gewoon betalen worden bij iemand. Ik liet jou eens staan in de kou. Wesselbroers, ja, zit er van de West-trainer Oranje Comité, als ik het goed heb. Ja, helemaal goed. WOK eerste koningsdag. Wat is er oors? Als we maar de Koninginnedag. Er is weinig oors, want het is natuurlijk alles zit mij gelukkig. Ik krijg ze de eerste 2 keer, maar de eerste 2 keren die we het namen van de West-trainer Keerpel. Omdat Jere, Klaasje Koster en ik, zeg ik, bij de activiteitencommissie zitten van de West-trainer Keerpel. Hier we bedacht, hey, we doen Koninginnedag. Maar toen zei mevrouw de koningin van, wie hoort ermee op, dus het was de Koningsdag. Dus we hadden nog een keer invullen hier. En dan hebben we, dit jaar hebben we het weer oppakt, met z'n 4. En dit is het resultaat. Een prachtige mooie dag, met een prachtige variëteit van activiteiten. Wat is er Joert eigenlijk gebeurd en wat gaat er nog gebeuren? Nou, we zijn van de morgen om 10 uur begonnen met ons genoegen, die het bal hier had. En onze plaatselijke burgemeester Jere Boskma en Oranje Leeuw, die had het spul hier beneden. Toen gingen we het Chanticoor, de zwemmersjongens. En nu hebben we dus wat artiesten. En we hebben een vrijmarkt gewoon natuurlijk. We hebben volop bier te keer en fris en wien. En we hebben voor de band hebben we, leuke springcursus. En we hebben een ballonnenwedstrijd in. We gaan een hoe heet het hier achter me, dat we sumo worstelen voor jong en oud. Dus ja, we hebben een prachtige dag.